Hallo, hallo. Goedemorgen allemaal. 8:50. En we willen zeker 8:30 starten. En als de paarden aanwezig zijn, de jury staat al klaar, dan gaan we misschien wel een paar minuutjes eerder starten. Het weer is droog, het is mooi, het lijkt vandaag redelijk goed te blijven. En daar gaan we dan ook maar vanuit. Afgelopen woensdag begonnen op de centrale keuring natuurlijk met de Friso, Floriaan Bokaal, dressuur. Donderdag de jeugd gaat met ook weer dressuur. Gisteren het sportmatinee met de 3-jarige merries. Waarvan 2 prachtige kampioenen die we vanmiddag weer terug gaan zien bij het algeheel kampioenschap. En vandaag gaan we natuurlijk genieten van de oudere merries. Spannende momenten. Welke merries worden misschien vandaag nog kroon verklaard? Welke merries worden model verklaard? En daarbij wil ik ook iedereen heel veel succes wensen. Vooral de deelnemers, de eigenaren van de paarden en de fokkers. Maar ook zeker de trainingstallen. De jury wens ik heel veel succes. Qua organisatie hier in Haring is het altijd perfect voor elkaar. De banen liggen er mooi bij. De catering is goed. Dus wat dat betreft maken wij er een zeer mooie dag van. Heel veel succes iedereen. En we hopen aan het einde van de dag een hele mooie kampioen en de reservekampioen te kunnen huldigen. Maar daaromheen gaan we natuurlijk genieten van onze mooie zwarte parels in allerlei rubrieken. Heel veel succes iedereen. En wat voor mij betreft mogen de eerste groepen rubrieken wel naar de baan komen. In baan 1 gaan wij starten met de rubriek 6H4 tot en met 6-jarige stermerries. En in baan 2 gaan wij starten met de rubriek 6J4 tot en met 6-jarige stermerries. Op dit moment doe ik het speaker er nog even alleen. Henk Dijkstra is onderweg en die zal mij straks gaan bijstaan. En zo gaan we vandaag proberen om de dag weer vol te praten. In baan 2 hebben we inmiddels de eerste al staan. Prachtig op tijd. Jenna Wietske van der Polen. Een stermerrie van 14 april 2019. De vader is Tiemen 503.
De moeder is Wietske van der Polen. Een stermerrie van Maurits. Fokker-eigenaar PM Annema Hoekstra uit Hoornsterzwaag. In baan 2 staat opgesteld 209. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. En de meesten zullen het weten, maar 4 tot 6-jarige stermerries komen hier op de keuring om misschien vandaag wel het voorlopige of definitieve kroonpredicaat te behalen. Ook wat betreft rubriek 6H in baan 1. Als u uw paarden klaar heeft, u mag komen. De jury is er klaar voor. Dan gaan we mooi op tijd van start. Het zal een lange dag worden, dus graag indien mogelijk, zo snel mogelijk bij de banen. In baan 2 staat 204 opgesteld. Janneke van der Kadiek. Stermerrie van 26 februari 2019. De vader is Jouwe 485. En de moeder is Fenna van der Alderiek. Een ster-preferente merrie van Lutger. Fokker-eigenaar T. de Boer uit Sint-Johannesga. 204 staat opgesteld in baan 2. In baan 1, vanaf de foyer gezien, de rechterbaan staat opgesteld Sietske van de West-Friesenhof. Een ster A-merrie van Mathies. De moeder is Hendrikje van de West-Friesenhof. Een ster sportmerrie van Meeuwis. Fokker-eigenaar S. Vriend Boekschoten uit Bakhuizen. 255 staat opgesteld in baan 1. In beide banen keuren we op dit moment de 4 tot en met 6-jarige stermerries.
252 staat opgesteld in baan 1. Sjoukje van de Zuiderlijnen. Een stermerrie van 17 april 2021. De vader is Tiemen. De moeder is Imtje, een Maurits stermerrie. De fokker-eigenaar is Haardijnem uit Schraat. 252 staat opgesteld in baan 1. Tiemen keer Maurits. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. En Lieke van Oosterijn, de stermerrie nummer 203. Staat opgesteld in baan 2. De Ulbran keert Tjalle. Fokker-eigenaar, Langhoutbos. Nummer 203 staat opgesteld in baan 2. In baan 1 staat nummer 253, Rosa van Hielpen. Een dubbel A stermerrie van Wiemer. De moeder is Fruile van Hielpen. Een ster dubbel A merrie van Pier. Fokker-eigenaar De Vries uit Hindelopen. Nummer 253, Rosa van Hielpen. Wimmer keer Pier staat in baan 1.
220 staat inmiddels in baan 2. Mintje van Wetterzicht. Een stermerrie geboren op 7 maart 2030. 20, sorry. De vader is Omer 493 en de moeder is Ildau van Wetterzicht, een sterpreferente merrie van Tjalle. Fokker en eigenaren zijn GG van Dijkhuizen en MG Griffioen uit Volga. ...220 in baan 2, Mintje van Wetterzicht. Een stermerrie uit de combinatie Omer keer Tjalle. In baan 1 staat 257 Sietske O, een stermerrie van 8 mei 2021. De vader is Teun, de moeder is Margie O, een kroonsportmerrie van Jisse. Fokker D. Dijkstra uit Sint-Nicolaasga en de eigenaren zijn D. Dijkstra en Christina Dijkstra uit Sint-Nicolaasga. Nummer 257 staat in baan 1, Teun keer Jisse. 4 tot en met 6-jarige stermerries.
En in baan 2 staat opgesteld Madame SW, een ster dubbel A-merrie van Omer. De moeder is Yveske LG, een ster sport dubbel A-merrie van Tjarda. De fokker is S. Wind uit Nijenveen en de eigenaren zijn S. Wind uit Nijenveen en G. de Vrieze uit Nijenveen. Nummer 218 staat opgesteld in baan 2. In baan 1 staat opgesteld 259 Sinne, een stermerrie van 6 mei 2021. De vader is Tiemen 503. De moeder is Mila van Stal Bellefleur, een kroondubbel A-merrie van Norbert. Fokker is A. Hakkebord uit 1. En de eigenaar zijn Cor en Nel Beentjes uit Heilo. Nummer 259 staat opgesteld in baan 1.
nummer 206 graag met spoed naar baan 2. We staan op u te wachten.